kijkers, Ritesh Murli heeft bij de uitvoering van werkzaamheden in september 2009 een ongeluk gehad. Hij viel op een grote steen en hij heeft daarbij een tussenwerfsel in zijn ruggengraat beschadigd, waardoor zenuwen dusdanig beschadigd zijn. Hij is naar Columbia geweest waar hij geen genezing vond, omdat doktoren daar bang waren dat zij andere zenuwen die wel actief zijn zouden kunnen beschadigen. In zijn zoektocht naar genezing vond hij een oplossing in België. Daar kan men een apparaat in zijn rug plaatsen die hem weer kan doen lopen zonder pijnen en hij verder kan leven. Om zeker van te zijn dat het werkt, is hij op eigen kosten geweest om te toetsen als het inderdaad werkt. En het had een positieve reactie, dus het is een oplossing waar hij naar op zoek. Nu moet hij teruggaan voor de werkelijke implantatie, maar daarvoor moet hij €32.000 betalen. Het ministerie van Volksgezondheid heeft eerst goedgekeurd om 2/3 van het bedrag te betalen. Maar vorige week kreeg hij een mededeling dat de staat hem niet meer financieel kan helpen. Ritesh ontbeert al 11 jaren met deze hevige pijnen en hij wordt nu compleet aan zijn lot overgelaten. Dit terwijl hij tijdens en op het werk het ongeluk kreeg. We brengen u het volgende. Ik heb een lelijke val gehad tijdens het werk. Op het werk, bij het uitvoeren van directiewerkzaamheden in het binnenland, ben ik gevallen van een stoel, waardoor ik terechtgekomen ben op een boulder, een steen. En zodoende is er schade ontstaan aan mijn tussenwervels, waardoor ik vaak last heb gekregen van beenuitval, dagelijk last van onderrugpijn en dat alles. Natuurlijk bent u naar de dokter gegaan, wat zeggen de artsen? Ik ben naar de dokter geweest. Na de val werd ik opgenomen voor een periode van 10 dagen. En daaruit bleek, na een scan gemaakt te hebben, bleek dat 1 tussenwervel beschadigd is geraakt en die moest zo spoedig mogelijk verwijderd worden, omdat dat gedeelte dat stuk is gegaan de zenuw onder druk gezet had. Een pijnlijke situatie? Een zeer pijnlijke situatie. Een zeer pijnlijke situatie waarbij je in alle activiteiten wordt beperkt en medicatie heel weinig aanslaat. Bent u geopereerd geworden? Ik ben in 2017 ben ik geopereerd aan mijn rug. En de operatie is niet succesvol verlopen. Na de operatie kon ik niet meer lopen. Door dat heel situatie dat zich voort gedaan heeft, werd ik uitgezonden naar Colombia voor verdere herstel. Helaas had Colombia voor mij geen optie vanwege het feit wat mij mede is gedeeld dat tijdens de operatie de zenuw dusdanig beschadigd is geraakt dat zij geen herstelmogelijkheden voor mij hadden. U bent dus onverrichte zaken teruggekomen naar Suriname? Dat klopt. Met de pijn? Met de pijn. Ik ben toen doorverwezen naar een neuroloog die mij op haar plek weer doorverwees naar de pijnspecialist, waarmee wij verder de zaak hebben bekeken. Zij heeft toen een neuroblok heeft zij toegediend die helemaal niet geholpen heeft. Wat is een neuroblok? Een neuroblok is er wordt geprikt met een bepaalde naald in een bepaalde houding. Wordt er geprikt in de zenuw waar de zenuw als het ware onder druk staat. Zodat je dan geen pijn, geen tot minder pijn kan voelen. Dat is strikt voor de pijn. Dus niet dat het zou genezen. Dat was duidelijk gezegd. Het gaat niet genezen, maar alleen de pijn draaglijk te maken kreeg ik die neuroblok. Maar dat leeft niet voor eeuwig in uw lichaam, toch? Nee, dat heeft niet lang geholpen.
Dus ongeveer een week voelde ik minder pijn. En daarna kwam, was het weer zo dat ik echt heftig pijn had. En tot heden. Op advies van de pijnspecialist heb ik op eigen kosten heb ik een neuromodulatie laten uitvoeren in België. Die met succes is verlopen. Ik kreeg een externe neurostimulatie. Zonder steun van het staatsziekenfonds Suriname? Zonder steun. Hoe hebt u dat gedaan dan? De pijnspecialist die heeft contacten met de artsen in het buitenland. En ik kreeg van haar richtlijnen van waar ik zo een behandeling kon laten doen. En zodoende ben ik in België terechtgekomen in het AZ Nicolaas. En daar heb ik de proef laten uitvoeren. En hoe bent u aan die fondsen gekomen? Want het SZF heeft u niet geholpen. Ik heb geprobeerd alles wat ik weg kon doen. Alles wat ik kon verkopen. Mijn auto, andere waardevolle spullen die ik kon verkopen om wat geld binnen te halen. Ik heb steun gehad van een kennis die financieel meegeholpen heeft om de kosten te betalen. De totale kosten die voor de proef betaald is, komen op plus minus 10.000 euro. En dat is dus door mijn persoon zelf bekostigd. Met ondersteuning van die ene kennis. Okay, maar dat is de proef. En nu naar die werkelijke operatie. Wat zal dat u kosten en welke ondersteuning hebt u gehad hier in Suriname? De definitieve implantatie, nadat de proefmodulatie positieve resultaten heeft bewezen, heeft de arts mijn case beoordeeld als een positieve neurostimulatie. Nu moet er een definitieve implantatie van een neurostimulator in mijn lichaam plaatsvinden. Na terugkomst vanuit België naar Suriname heb ik SZF benaderd. Het ministerie van Volksgezondheid heb ik gevraagd, verzocht om mij dan bij te staan. Om indien mogelijk de kosten te kunnen betalen. Dat zij de kosten betalen en dat ik dan een definitieve implantatie kon krijgen. Via het ministerie van Volksgezondheid had ik een goedkeuring gehad van ongeveer 21.500 euro. Dat zou bestemd zijn voor de neurostimulatie, voor de implantatie. Rest nog de vliegticket, verblijf in het zorghotel, transport naar België, voeding en drank. Dat zou dan door mij zelf betaald moeten worden. Dus SZF zou dus een deel. En dat bedrag is 21.000. 21.500 ongeveer. En het totaalbedrag voor de totale operatie? Totale operatie zitten we op 33.000 euro. Dat is inclusief vliegticket, verblijf, transport naar het ziekenhuis. Dat is inclusief. En wanneer zou die operatie moeten plaatsvinden? De operatie was gepland voor 9 augustus. Afgelopen maand, doordat ik geen goedkeuring heb gehad, geen betalingsgarantie heb kunnen krijgen, is de operatie niet voortgezet. Om even terug te gaan, in welk jaar bent u gevallen? Welk jaar heb u dat ongeluk gehad? Ik ben in 2009, september ben ik gevallen. 24 september. Dus u zit al 11 jaar met deze pijn? 11 jaren al zit ik met pijn. Hoe voelt u uw werk uit dan? Ik zit in een revalidatieproces waarbij de arts aangepast werktijden en werkdagen heeft geadviseerd en voorgesteld. Om nu terug te komen op die operatie die u zou moeten doen al in augustus. De vraag is, waarom bent u niet teruggegaan naar België? Wat is de obstakel? Dus de obstakel is geweest dat ik de goedkeuring vanuit het staatsziekenfonds moest krijgen. Ik een bewijs moest krijgen dat bedrag overgemaakt zou worden naar het ziekenhuis in België. Helaas is dat niet gebeurd, waardoor ik niet weg kon gaan. Op
1 september heb ik gebeld naar het staatsziekenfonds om te vragen naar de status van mijn aanvraag. Mij werd toen medegedeeld dat de minister van Volksgezondheid de eerder goedgekeurde bedrag heeft ingetrokken, CQ afgewezen. Vanwege, mij werd medegedeeld vanwege de huidige situatie in het land. Nauwelijks een week terug? Nauwelijks een week terug. Hoe verder dan? Van mijn kant uit heb ik geprobeerd bepaalde bedrijven te schrijven voor een donatieaanvraag. Dus ik heb geschreven naar bepaalde bedrijven voor donatieaanvraag. Helaas heb ik nog geen reactie ontvangen. Ik heb geschreven naar Staatsolie, ik heb geschreven naar Newmont. Ik heb een schrijven gericht naar het kabinet van de vicepresident. En ja, dat is het. Ik heb helaas nog geen reactie van niemand ontvangen. En dat heeft dan gemaakt dat ik die stap maakte om een beroep op jullie te doen. Een verzoek naar jullie toe te, met een verzoek naar jullie toe te komen. Van hoe kunnen jullie mij hiermee verder helpen? Mijn case is voorgehouden aan de minister van Openbare Werken, waar ik werkzaam ben. Hij deelde mee dat ik alle ondersteuning van hem mag verwachten. De minister staat voor ondersteuning. Alles, behalve financieel, zou hij kunnen kijken van hoe anders hij kan inkomen. Okay, maar dat zou toch ook makkelijk zijn om met zo'n collega van Volksgezondheid uw case te bespreken? Ik denk dat dat een optie is, dat de minister dan op zijn niveau weer terugkoppelt met de minister van Volksgezondheid. Ik weet niet in hoeverre dat nog gedaan kan worden. Het kan herbeoordeeld worden, dat vind ik, maar of het herbeoordeeld wordt, is punt 2. U zit met de pijn. Wat vindt u van de beoordeling van de minister van Volksgezondheid? De beoordeling van de minister van Volksgezondheid vind ik zeer teleurstellend. Aangezien ik mij al gefocust had op de goedkeuring die zij gegeven hadden voor het bedrag. En nu krijg ik plotseling te horen, ik was meer gefocust op het resterend bedrag. En nu krijg ik plotseling te horen dat ik het complete bedrag zelf moet betalen. En dat is heel teleurstellend. Heel teleurstellend en ja, is moeilijk. Is moeilijk voor mij, omdat ik ook beperkt ben in mijn dagelijks leven, in alle opzichten. Ik kan niet meer doen wat ik normaal deed. Uw leven is dus sinds 2009 helemaal veranderd? Sinds 2009 tot 2017 was het leven toch anders. Ik kon toch mijn ding doen. Ik ging normaal aan het werk. Ik deed gewoon normaal, ondanks pijn. Ik kon het nog aan. Vanaf 2017 tot heden heeft het een andere wending genomen. Is totaal gaan veranderen. Ik kan niet meer doen wat ik kon. Hebt u in uw schrijven naar de minister van Volksgezondheid, hebt u benadrukt dat dit alles is gebeurd op het werk, tijdens het werk? Dat is aangehaald in mijn schrijven. Zodoende kreeg ik de goedkeuring. En ondanks dat, die afkeuring van, je heeft eerder de goedkeuring gehad, maar nu is het een afkeuring, want nu is gezegd dat er geen geld is om dit te bekostigen. Ja, dat klopt. Het is afgekeurd. Mij is voorgehouden, wat ik eerder al aanhaalde, door de huidige situatie van het land, kunnen ze dat geld niet overmaken naar het ziekenhuis in België. Dus met andere woorden, u bekijkt het. Zo komt het op neer. Deze dien ik nu geïmplanteerd te krijgen in mijn lichaam. Hierbij doe ik een beroep op de minister van Volksgezondheid om het besluit te herzien van de goedgekeurde bedrag. Ik wil verzoeken dat het ministerie toch nog inkomt met het bedrag, vanwege het feit dat ik het niet meer kan. Ik kan dat geld niet opbrengen. Dus hierbij een verzoek naar de minister van Volksgezondheid, dat hij het besluit herziet.
ook de reden waarom ik de minister verzoek om zijn besluit te herzien. Doet hij dat niet, blijf ik ziek, wat niet de bedoeling is. Voor alle duidelijkheid, ik ben tijdens het werk en op het werk voor het ministerie van Openbare Werken ziek geworden. Aan mijn werkgever, met name de minister van Openbare Werken, wil ik ook een beroep doen dat hij dan mijn case bespreekt met zijn collega-minister, zodat er toch wel een positieve antwoord naar mij toe toegekend wordt. Wij hebben contact opgenomen met het SZF om nadere informatie te krijgen en zij boden het volgende telefonisch aan. Heeft die meneer contact gemaakt met ons? Ja, hij heeft contact gemaakt met ons. En nu? SZF. En wat hebben ze hem gezegd? In eerste instantie zou u dus wel naar België kunnen gaan. Maar ja? Inmiddels is het aangehouden en hij heeft dus nu... Oké, okay, ik wil hem adviseren, omdat ik wel het een en ander weet. Laat hij weer contact maken, want als ik me niet vergis, hebben ze afspraken lopen met hem. Oké. Okay. Oh, de afdeling Armulans. Hij mag zich daar aanmelden. Is goed. Huh? Ja, ja. Ja, is ja, goed. Goeiedag. Ja, dank u mevrouw Pronk. Rita Smoley heeft daarna contact opgenomen met mevrouw Lindveld van het Armulof. Zij vroeg aan hem om een verklaring te komen tekenen dat hij akkoord gaat met de intrekking van zijn verzoek. Nogmaals, een verklaring dat hij akkoord gaat met de intrekking van zijn verzoek. Nou, u begrijpt de emotie die hierop loskomt. Wij van Ever 12 zullen contact opnemen met het ministerie van Volksgezondheid om aan te geven dat zij hoe dan ook deze jonge man moeten ondersteunen. Intussen heeft Telesuur toegezegd een donatie te doen aan Mouli en wij roepen iedereen op om wat bij te dragen zodat Mouli alle klein beetjes bij elkaar kan brengen en richting zijn genezing kan opkijken. Wij komen hierop terug.